Ik ging wel naar een normale middelbare school, maar iedereen die daar op school zat, in mijn ogen gingen hun allemaal naar de hel uiteindelijk. Dus zij konden wel vinden dat het niet oké was, maar ja, ik ging naar de hemel en zij zouden naar de hel gaan. Hey, mijn naam is Sophie Milsik en leuk dat je kijkt naar Reinig je Dark Side. De serie waarin ik meiden spreek over een donkere periode uit hun leven. Maar vooral wat voor positiefs ze hieruit hebben gehaald. Ik spreek vandaag met Marielle. Zij groeide op in een sekte. Let's go to her dark side. Ik ben Marielle Lucas. Ik ben 30 jaar en ik ben opgegroeid in een sekte. De sekte waar ik ben opgegroeid is een christelijke gemeenschap. Dus het was een kerk. Ik ben daar een soort van in geboren, omdat ik ja, vanaf jongs af aan daar naartoe al ging. Dus voor mij kwam ik pas later tot besef dat het ook daadwerkelijk een sekte was. Want voor mij was het eigenlijk heel normaal. Ik denk dat ik rond mijn 17e eigenlijk erachter kwam dat het niet helemaal normaal was van ja, de dingen die er gebeurden. En toen heb ik ook besloten om uiteindelijk natuurlijk weg te gaan. Er wordt heel veel gebaseerd is er op angst. Dus heel veel dingen mochten wij niet. En als we het wel zouden doen, dan was de angst dat we ook daadwerkelijk naar de hel zouden gaan. Of dat het heel slecht met je zou gaan. Als je financieel niet genoeg gaf, dan zou het uiteindelijk financieel slecht met je gaan. Ik mocht geen wereldse muziek luisteren. Dus geen liedjes die niet over God gingen, mocht ik niet luisteren. Heel veel tv-programma's die wij niet mochten kijken of boeken die we niet mochten lezen. Ik denk dat ik heel veel in angst heb geleefd. Want je wordt op een gegeven moment natuurlijk puber, je wordt tiener. Jongens gaan een rol spelen, maar dit mochten wij niet voor onze 18e, mochten wij ook geen vriendje hebben. En als je daar dan wel gevoelens had, dan ging je dat heel erg ook wel onderdrukken. En want dat was echt wel een van de slechtere dingen. Het meest angstige moment was denk ik wel als ik dan 's avonds in bed lag en dat ik dacht, oh ja, heb ik wel goed gedaan en anders, als ik nu doodga, dan kom ik dan wel in de hemel of ga ik dan naar de hel toe. Ik ging wel naar een normale middelbare school, maar iedereen die daar op school zat, in mijn ogen gingen hun allemaal naar de hel uiteindelijk. Dus ja, zij konden wel vinden dat het niet oké was, maar ja, ik ging naar de hemel en zij zouden naar de hel gaan. Dus dat was mij verteld. Dus je realiseert je heel lang niet dat het niet waar is. Toen ik er nog in zat, mijn ouders vonden dit ook heel erg normaal. Zij waren ook, ja, ik noem het soort van gehersenspoeld. Want je denkt namelijk dat het ook echt de waarheid is. Iedereen die daar zit, die gelooft dat. En gelooft daar ook 100% in. En dat wordt eigenlijk niet in twijfel getrokken. Het moment pas dat je gaat twijfelen is het moment dat je eigenlijk er al bijna uit bent. En anders ga je die vragen niet stellen. En dan is het voor ouders naar je kind zijn, is het ook eigenlijk heel, voor hun was het ook normaal. Dus ja, zij zagen dat ook niet. Want ik denk dat als zij dat eerder hadden gerealiseerd, dat er ook niet zo lang gebleven waren. Het moment dat ik eigenlijk realiseerde dat het waar ik in zat niet goed voor mij was. En niet een helemaal gezonde situatie was. Was eigenlijk op het moment dat ik met andere kerken op kamp ging. En daar zag dat andere dingen anders waren. Dus ik ging toen de wereld zeg maar echt wel even anders zien. Marielle, ik vind dit echt heel heftig. Kom snel bij me. Hallo. Hey, het is nou best wel even een tijd geleden dat je daar bent uitgestapt. Ja, klopt. Hoe kijk je daar nu op terug? Ik kijk er nu wel gewoon positief op terug in de zin van, met mij gaat het gewoon heel erg goed. Ik heb er heel veel dingen van geleerd. Ik ben er heel erg sterker van geworden uiteindelijk. En ik wil mensen eigenlijk heel erg graag mijn verhaal laten delen, zeg maar, zodat ik mensen daar ook voor kan waarschuwen. Ja, want hoe is dat gegaan dat je echt op het punt bent gekomen om eruit te stappen gewoon? Ik ging op kamp, op danskamp, want ik danste al in de kerk heel veel. En dat was met ja, verschillende kerken. We gingen naar het buitenland. En ik was even uit de... Ja, was heel erg leuk. Buiten de kerk eventjes. Al was het wel gebaseerd op het geloof, maar omdat er verschillende kerken kwamen, kwamen er ook verschillende visies. En toen had ik al wel een aantal vragen. En toen ben ik eigenlijk daar met heel veel mensen en ook andere leeftijdsgenootjes gaan praten van ja, hoe is dat dan bij jullie en hoe zit het bij jullie? En toen kwam ik er eigenlijk steeds er meer achter van, oh wacht, het is niet het geloof zelf alleen, maar het is ook hoe mensen ermee omgaan. En dat wat er bij mij gebeurt is niet helemaal zoals het hoort. Ja,
Ik kan me best wel voorstellen dat het wel lastig is, want jouw ouders waren bijvoorbeeld wel nog helemaal betrokken bij de kerk toen. Ja, klopt. Ik kwam ook na die 3 weken Frankrijk terug en toen zei ik eigenlijk direct al van ik ga hier weg, ik ga stoppen. En eigenlijk werd er heel relaxed op gereageerd en was van prima, maar je moet wel naar een kerk. Okay. Dus dat was nog wel redelijk oké. Maar ik had natuurlijk daar wel heel veel vrienden van mij. Dus ja, het is een hele vriendengroep. En ik wist ook wel dat als je op het moment dat je weggaat, word je ook wel gezien als slecht. Ook al ga je naar een andere kerk of iets. Dat ik gewoon wel heel veel vrienden zou verliezen. Dus die stap was best wel pittig om te nemen. Maar uiteindelijk heb ik toch die keuze gemaakt en ben ik toch weggegaan. Wauw, en hoe komt het, denk je, dat je ouders daar zo supportive in waren? Want dat is wel heel fijn. Ze zijn niet heel erg lang daarna ook weggegaan. Dus ik denk dat zij, niet dat ik daar ooit met hun daar echt over heb gehad, maar ik denk dat zij ook wel dingetjes steeds meer zagen die toch wel niet helemaal oké waren. Ik denk dat als ik dat 5 jaar eerder had gedaan, dat er heel anders was gereageerd. Ja. Je hebt op een gegeven moment die keuze gemaakt. Hoe gaat dat dan verder? Nou, het is wel een behoorlijk proces. Kijk, het is dat nu ook voor mij dat het best wel wat jaartjes geleden is dat het is gebeurd, want anders had ik er niet zo over kunnen praten. Je moet helemaal opnieuw je denkwijze moet je vormen, want zij hebben dat altijd voor je gedaan. Jouw hele idee van de wereld is natuurlijk door hun zo. Ja, ik ging voor het eerst ook andere muziek luisteren en ik zag tv-programma's voor het eerst die ik niet mocht kijken. En ja, er ging een hele andere wereld voor me open. Op een gegeven moment ga je een keertje uit en dat soort dingen deed ik gewoon niet. En door alles wat je eigenlijk hebt meegemaakt zo bij de kerk, is het voor jou nu moeilijk om nog te geloven? Ik geloof zeg maar in het feit dat als je goed bent voor andere mensen, dat je het terugkrijgt. Ja. En dat probeer ik gewoon te doen, maar niet meer in een god of in de regels en dat soort dingen. Je gelooft gewoon ook vooral in jezelf als ik je zo hoor. Dat is wel heel positief. Is dat ook echt iets wat je er hebt uitgehaald achteraf? Ja, denk heel erg bij jezelf blijven, heel erg op jezelf vertrouwen en heel erg je gevoel achterna. Ja, dat heb ik heel erg gedaan. Ja, hoe gaat het dan nu met je? Ja, het gaat nu heel erg goed met me. Ik heb samen met mijn partner een dansschool. Gaaf. Ja, dus dat is... Met wereldse muziek of? Jazeker. Ja. En het is eigenlijk een soort van talentontwikkeling. En we begeleiden leerlingen naar het professionele werkveld. Zodat ze uiteindelijk een hbo of mbo opleiding kunnen doen. En voor mij heel belangrijk. Want dans is voor mij heel erg mijn redding geweest. Ik ben... Nadat ik uit de kerk ben gegaan, me heel erg gaan focussen op dansen. En ik heb uiteindelijk ook zelf een dansopleiding gedaan. Maar dat is wel echt mijn redding geweest, want ik heb daar echt al mijn tijd en energie en gevoel in gestopt. Waardoor het uiteindelijk ook gewoon steeds beter met mij ging. Ja. Nou, dat vind ik wel echt heel bijzonder om te horen. Is dat ook iets wat je dan mee zou willen geven aan meiden die in dezelfde situatie zitten? Ja, omdat ik ook mijn leerlingen zeg maar ook wel echt wel intensief begeleid. Tuurlijk. Kom je wel eens in gesprekken en dan kan ik ze ook wel helpen met dingen. Omdat ik dingen ook daadwerkelijk ook zelf heb meegemaakt of hoe dat voor mij is geweest. En dat geef ik ze dan met heel veel liefde mee. Ja, je hebt best wel denk ik op een harde manier over jezelf moeten leren. Maar ik denk daardoor wel dat je een hele goede docent zou zijn. En niet alleen maar dansen, maar ook gewoon over het leven. Dat vind ik wel heel bijzonder. Ja. En hoe zie je de toekomst voor je? Ik zie een hele mooie toekomst voor me. We gaan in juli een nieuw pand openen voor onze dansschool. Dus ik ga me daar gewoon helemaal op focussen en dat meer laten groeien. En vooral lekker van het leven genieten ook. Nou, als ik het zo hoor, dan komt het allemaal helemaal goed. Super bedankt dat je verhaal met ons wilde delen. En jullie super bedankt voor het kijken. En ik hoop dat Marielle's verhaal jullie, net als mij, heel erg heeft geïnspireerd.